Volharding presenteerde maandag 3 nieuwe aanwinsten. Johan Vullings, de Venraadse trainer van de club uit Vierlingsbeek, is blij met de komst van doelman Bono Barthe, verdediger Teun Jacobs en spits Stijn van den Broek. Het is natuurlijk super dat we al zo snel natuurlijk de aanwinsten kunnen presenteren, zeg maar, die we eigenlijk voor ogen hadden. We wilden ons op 3 posities versterken. We hadden daar 3 namen, of in ieder geval 3 namen bovenaan staan per positie. En ja, dus eigenlijk fantastisch dat eigenlijk gewoon die 3 namen ook gewoon zijn geworden. Dus dat tekent wel dat we inderdaad slagvaardig zijn geweest. In januari hebben wij al de individuele gesprekken gedaan met de spelers van de huidige selectie. We hebben daar samen met TC gekeken van hoe is de samenstelling? Past het bij onze ambitie? Kunnen we met deze groep door? Of moeten we ons ergens nog gaan versterken om onze ambitie te verwezenlijken? Nou ja, je hebt het waarschijnlijk wel hier en daar al gelezen of gehoord. We willen graag een stapje hoger op. En we hebben een mooie jeugd en een goede basis staan. Ik vind ook dat dat de basis moet zijn. Dat vinden wij als vereniging ook. Maar we hebben inderdaad dus op die paar posities hebben we nog gewoon een versterking nodig. Om die ambitie gewoon makkelijker te kunnen verwezenlijken. Gewoon de stap maken naar de eerste klasse. Wij vinden ook dat wij als vereniging daar thuis horen. Zeker met de andere clubs die daar spelen. Ja, en die klasse spreekt ons heel erg aan. En wij willen gewoon graag dat stapje gaan maken. Het drietal is verheugd met de komst naar Sportpark Soetendaal. Er waren wel meer buurtclubs hier die interesse hadden. En, ik heb alles gewoon goed op een rijtje gezet. En voor mijn gevoel komt hij wel het beste naar voren. Dus toch de keus gemaakt voor Volharding. Ja. Ik heb voor Volharding gekozen omdat ik zelf gewoon een niveautje hoger op kwam. Ik kom zelf van Metrik en heb ook lang gevoetbald. Dus dat is ook wel een moeilijke keuze. Maar het voelde hier wel vertrouwd. Ik heb hier ook al mee voetballen. Een goede vriend van me voelt hier ook al voetballen. Wij ook in het eerste elftal. Dus die hadden ook een beetje aangetrokken. En zelf vond ik het gewoon allemaal positief en fijn klinken. Ook de ambities. En ik ben echt blij met deze keuze. Nou, vooral omdat ik weer speelminuten wilde. Ik wilde gewoon echt weer in de basis komen staan. En wel gewoon nog steeds het plezier houden in het voetbal. Daarbij dus bewust gekozen voor een stapje terug. Maar wel met de intentie om vervolgens weer een stap naar voren te kunnen zetten. Dus mochten we meespelen voor de promotie, dan zie ik ook alweer als een stap vooruit. Wie was het toen met Barcelona? Die met de keeper.